Het doet mij dan ook groot plezier dat ik u mee kan delen dat het zijne koninklijke hoogheid, koning Willem-Alexander, heeft behaagd u te onderscheiden met de ridderorde van Oranje-Nassau. En dan mag ik u... Jan Berde uit Baarlo heeft zaterdag de koninklijke onderscheiding Ridder in de Orde van Oranje-Nassau ontvangen. Tijdens de personeelsavond van Berde Mode en Wonen in Château de Raai in Baarlo reikte burgemeester Wilma Delissen de onderscheiding uit. Berde krijgt de orde voor onder andere zijn verdiensten als directeur van Berde Mode en Wonen, het Oud-Limburg Schuttersfeest in Baarlo en de Nederlandse landscommanderijen. We zouden vanavond een stapje terug doen en commissaris worden van het bedrijf en de directie overdragen. Want ik ben altijd algemeen directeur geweest van Berde Mode en Wonen. En ik zou die directie overdragen aan mijn zoon Paul en aan de andere familieleden met andere taken. En ik kwam hier aan en ik zie de schutterij, ik zie de fanfare. En toen zag ik de burgemeester nog, die kwam, toen dacht ik, nou gaat er wat gebeuren. En toen begon mijn licht te schijnen, maar eerder dacht ik echt, nee, ik wist er niks van. Met de aanschaf van enkele meubels stond Jan Berde mede aan de basis van het in 1969 opgerichte Berde Meubelen in Blerik. Onder zijn leiding zijn vanaf de jaren 70 tot op heden steeds meer nieuwe filialen geopend. De mensen moeten, vind ik, het gaat niet om het allerhoogste loon, maar de mensen moeten gelukkig zijn in het bedrijf bij ons. Dat vinden wij belangrijk. En natuurlijk moet je winst maken, maar dat komt toch echt niet op de eerste plaats. Wij vinden het belangrijk dat mensen graag bij ons werken. We hebben een keten gehouden vorig jaar en daar was ik heel erg trots op. De laatste vraag was, zijn jullie gelukkig bij Berde in het bedrijf en werken jullie daar graag? En 99,5% zei dat ze graag bij ons werken. Na 50 jaar geeft Jan Berde het directeurschap van Berde Mode en Wonen over aan zijn zoon Paul. Dit is toch iets waar hij 50 jaar heeft hier aan het bedrijf gewerkt. Het bedrijf is begonnen met nog geen 10 medewerkers en inmiddels werken er 475 mensen. Ja, we zitten eigenlijk niet alleen in Limburg meer, maar ook in de Randstad, in Zeeuws-Vlaanderen. We zitten tegenwoordig ook veel in Duitsland via internet. Ja, het is natuurlijk heel mooi om te zien dat hij nou die erkenning dan ook krijgt. Het zaken doen en vooral als je een beetje geluk hebt en succes hebt, dan is dat hartstikke leuk. En die laatste 10, 12 jaar zijn de kinderen erbij gekomen. En ja, die directievergaderingen, dat is ook een feest. Iedereen is enthousiast, iedereen wil nieuwe dingen, iedereen is fanatiek en alles moet ten dienste zijn van de klant. Want wij vinden dat de klant koning moet zijn in het bedrijf. En dat denk ik dat ik ook aan mijn kinderen heb overgebracht. Trots op jullie vader? Ja, ik ben super trots op mijn vader.